Hij komt klaar. Hij zal groot en klein vernuiken. Bereid je voor. Van de makers van Nutella is er nu Nutella Bio. Een knapperig koekje, gevuld met heerlijke Nutella Bio. De crunchy Nutella. Ontdek hem in de Clutex-afdeling. Voor Basic Fit is nu een veel dan fitness. Voel je goed beter. Op je buurt voor maar €19,99 per maand. Word nu lid bij Basic Fit en is nu gratis tot 1 juli. I feel Basic Fit. Dit is Rob en dit wordt zijn nieuwe dochter. Rob is namelijk net gescheiden. Op zich niet zo'n probleem, maar wat hij wel vervelend vindt is dat ze dus dit dochter heeft meegenomen. De manier om zijn dochtertje te verwachten. Na wat nu adviseerden wij hem deze AEG's. Dit dochter. Ook perfect voor harde vloeren. Stuur je ons nog een foto van het resultaat? Coolblue, alles voor een dit dochter.